Ik stop. Mooi het presenteren van Praat. Het weer dus alweer gewoon Ian Grutte grap. Je bent nog lang net van mij. Oh, ik stop dus net. Bij volle mensen kleuwen. Ik ben helemaal vol spamd op WhatsApp. Mooie vragen van mijn familie, van mijn vriendin. Die snappen er zelfs helemaal niks van, want ik je helemaal niks van je roer. Ik heb namelijk auditie die voor een doorzoekering in Engeland. En ik ben oornaam. Je moet zelf vast denken, wat shit guys eruit. Maar de 1 april grap is correct bekend worden. En nu ben vriendin mij ont facetimen. Dus ik moet even doen alsof ik ontkomen ben, omdat ik het zo jammer vind dat ik voor het verhuizen naar Engeland. Oh, nou wil ik verbellen. Sorry. Ja, ik weet het. Het is heel erg, hoor. Dat was het echt wel mijn Ja, sorry. Het spijt me echt heel erg. Maar ik weet echt net hoe ik dit zezen had. Nee, tuurlijk. Het boeit ik net. Maar ja, ik vind het nog zo vet hier. Sorry. Dit is Hielke, onze stagiaire bij Chill. Maar hij is ook student geschiedenis in Grace. Dus hij kan ons wat vertellen over wat is 1 april. Nou, wat 1 april is, het is eigenlijk een dag waarop je grappen uithelt. Maar wat het waar komt, dat weten we eigenlijk net zo goed. 1 april, het oudste verhaal komt bij de Romeinwaar. Wie ooit een festival en dat hield op 1 april. En in de hele week lang in zijn ritueel, dan was je heel serieus. En dan op de laatste dag dan mochten zij gekkig goed uithalen. En dan hadden ze grappen maken en zo uit. En dat voelde vaak op 1 april. En daar is een beetje die link tussen grappen en 1 april waar komt. Oké, wij zullen dus een grap maken met Helly op 1 april. Dat ik stop bij Chill. Maar waarom zoek ik de dwang? Nou, dat moesten we als eerst even bedenken. Ik had er zelfs heel erg van doen zien. Dus dachten we, ik ging naar de British Dance Academy in Engeland. En dat betekent dan dat ik verhuis iemand naar Engeland. En daar is dan zogenaamd een doensdocente die heel goed Engels praten kan. Dus had ik eerst een script voor haar schreeuwen, zodat zij weet wat zij zezen had. Nou, het script is al. En hier mooi. Te goed dus. Alsof hier worden vrouw van de British Dance Academy mij ont video bellen is. Maar die wil ik even een naam hebben. Dus dacht ik pak mijn naam. Nou, dit is mijn naam. En als de letters daarvan husselst, krijgen we dit. En dan is daar Kiji. En dat is dus de naam van deze vrouw. Deze Engels docenten. Maar die Engels docenten is hartstikke nep. Good afternoon, Kaiska. Oh, it's so nice to see you. So, happy April Fools. My real name is Dr. Nicole Kaplan, and I work for the European Space Agency at ESA ESTEC in Noordwijk. I am from the UK, but I'm living and working myself here in the wonderful Netherlands. I'm a space scientist and I specialize in deep space exploration. De zogenaamde kandidaten voor presentator of presentatrice Pluimpraat komen uit de Discord. Hoi, ik ben Marije. Hoi Alia, ik ben Renske. Ik zou het heel erg leuk vinden om de nieuwe presentatrice te willen worden van Pluimpraat. En van daarna presenteer je ik Pluimpraat. En de Discord wist dus eigenlijk al van de grap. Dus als de volgende keer er ik als eerst bij wezen was en inside information hebben was van deze video's, was er even in de Discord joinen. Ja, en wie weet, kerst er dan volgende keer maar een goede prank. We winnen je het op basketballen de ronde in. Oh, moeilijke vraag. In. Waar winnen we het? Nou, wij hebben ook een 1 april grap. Alleen gewoon geen zeggen dat ik naar Engeland nu zie. En dat we dan een nieuwe presentator of presentatrice nodig hebben. Dus wil iemand van jullie onze kandidaat zijn? Hoi, ik ben Lucie Kempenaar en ik zou graag de nieuwe presentator willen van Pluimpraat. Me.
je bent nog net van mij al. Maar het was wel een leuke video hoop ik. En je bent erin traven. Dus zie het net te liken, te abonneren, de video te delen. Join de Discord, volg ons op Instagram en TikTok. En dan zie ik je volgende week. Dag nog wel weer. Hey, leuk. Doei!